Sinterklaas toch meer geld dan de rijkste mensen al boven de Niet aan om hier te landen, dus we zijn aan de andere kant geland en dat is prima gelukt. Er zijn wel zwarte pieten, maar ik dacht niet dat alle zwarte pieten hier al zijn. Nee. De pieten, ik heb al heel veel pieten gezien, maar ben je niet compleet, Sint? Nee, maar die zijn al eerder uit de helikopter gesprongen. Nou, Sint, ze zijn wel erg blij om je te zien. Ja, dat zou wel leuk, ja. Met je denkt die kant op. Ik zie daar al wat uit de hoek. Zag je die dingen? Zag je Sinterklaas? Want het was toch even spannend, want met helikopter, nou je durft wel hoor, vind ik wel met een helikopter. Hebben jullie dat allemaal gehoord, kinderen? En zeker ook met de nieuwe aanwinst hier, zo de jeugd. Hebben jullie al een idee? Mag ik eens even vragen, hebben jullie een idee? Wat zouden jullie graag willen in Eesendijken of in de gemeente Sluis? Hebben jullie daar een idee op? Betere speeltuinen. We hadden natuurlijk heel veel dingen in dat programma zitten, maar ja, vanwege het weer zal dat niet allemaal kunnen. Maar ik vind het heel leuk en ook weer dat de marktmedewerkers, de marktkramers hebben meegewerkt om hier de opstelling zo te maken dat we makkelijk door de markt kunnen, dat het heel feestelijk aanziet. De muziektent met de muziekvereniging Hoogvlaat, Eesendijken. Geduld overwint, ja, en uit Hoogvlaat, OBK, als ik het goed zeg. Ja, hè. Die zijn er ook. De mensen van IJsclub, de vesten voor de sanitaire stop. Dus het is weer hartstikke goed geregeld. Het is zo jammer, want de kinderen hadden op school allemaal dingen ingestudeerd, liedjes en dansjes, maar vanwege het weer en de kou willen we het toch kort houden. Dus ja, wat is nou een Sinterklaas-intocht en een Sinterklaasfeest zonder een cadeautje, want dat hebben ze wel echt verdiend. Dat hebben ze zeker verdiend, ja. Ja, en nu heb ik even gezien, en ik heb het doorgekregen in mijn oortje, dat daar de bakfiets al klaar staat. Ja, want dat hebben jullie zeker verdiend.